Ik ben René Vaartjes en ik wil je alles graag zien laten over je appels. Dus kom maar mee. Nou, welkom in mijn keukentje alweer. We zijn even van buiten naar binnen gegaan. Ik had die appels hier alweer staan. Die appels kerst sieren, bakken, frituren, stomen. Dus de kerst er echt alles van maatje. Daar zit je me even over uitlezen hoe dat dan in zijn werk gaat. Je appelpuree en daar kerst dan een beetje opleuken dat als er een eiken terug heen dost, die zorgt weer dat die appel wat binnen gaat. Om te denken dat het wel wat aankwollen is. Dit kerst net voor het terug heen doen dat het gleun heet is, want dan gaat dat ei al stal. En je kan eventueel ik nog een liets beetje bieslook of wat peterselie terug heen. Dan hebben we een spuitzak met een spuitmoltje erin. En dan gaat deze puree die gaat in een spuitzak. En dan spuiten we daar mooie vormpjes van, of mooie rondjes. Zo. En daar gaat een beetje raspetsies overheen. En dan gaat dat in een voorverwarmde oven van zo'n 200 graden. Ik denk een minuut of 10 dat ze mooi bruin van de buitenkant worden en dat cheese mooi smolten is. Dus de Duchesse, de luxe variant van de appel.